De Veenhoop is de tweede wedstrijd in de riege van de SKS. En dat wie er in mij schitterende omstandigheden. Een mooi stukje wien. Het is droeg. En Elsenien wit van de Veenhoop dat het een walstart wordt. En dat betekent dat je één keer de vaarboom broeken maaien om aan te zetten. Spul erbij draaien en dan de mar op. Normaal sprutsen start je hier op nummer. Dat wil zeggen dat Grauw hier op nummer 14 start. Maar in dit geval, vanwege de wienrichting, is het zo dat er een tijdstart is. Er wordt veen. Zodra je uit het Griepmansrek komen, tussen 2 tonnen terug, je de tijd in voor elk scootje. Dan vaar je helemaal naar onderen, naar de onderste tonnen. En dan met een lus omheen naar de bovenste tonnen. En waar het dan uiteindelijk weer waarom komt bij de finish, die tijd, die telt dan. Het is vanzelfs wel een voordeel als je op nummer 1 starten met Likos wat zijn. En die maakt je er ten volle gebruik van, want met een roeme voorsprong komen zij als eerste om de onderste tonnen. Maar daarachter, daar wordt het spannend, want daar druwt die hele vloot op en neer. De Jouwer, mijn start nummer 2, ja, die ken ik nog mooi vrij zielen. Die broekt tot ik. En dan is het wachtje op de griepers daarachter. Want daarin gaat van alles mis. Als tredde komt de lemmer om het tonnen, maar paniek om boord. Er wordt roep, er wordt raast, want boppen in. Gaat er wat stikken in het tuig. Het grutzeil zakt. Ze gaan skiën en zullen dat herstellen moeten. Pech voor alle zwerver. Hij lijst zo mooi voorin. Maar daarachter gebeurt nog veel meer. De skippen druwen op elkaar. Het is in de griebes Bolzert, der klem tussen Jennewoord. De vlakbij zit het scootje van Huzum. En die rijdt in elkaar. Dat gaan dingen net goed. De hele mannen kunnen nog vrij zielen. Jennewoord maakt al boppen de tonnedel. Die kunnen hem net meer heljen. Maar nog volle minder gaat het met het scootje van Bolzert. Want daar krijgt Pieter Meter een tik van het helmhout. En hij klapt overboord. Ja, en dan lees je op een heel ongunstig plak als er nog een stuk of zo naar scootjes delmatten. Even paniek. Hij is het zwemmen gelukkig machtig. En maakt zo gauw mogelijk dat wij hellen worden. Paniek bij Bolzert, wat even zonder skipper zit. En de oren scoeten. Ja, die gaan links en rechts om Pieter Meter heen. En dan gelukkig kan Pieter Meter oppikt worden en weer ombracht worden onboord. Een heel min begin dus van dat scootje van Bolzert. Maar hij markeert gelukkig niks. Hij springt onboord en hij kan zijn taak als skipper zo weer nemen. Ja, een uur begin van de wedstrijd. Dan krijgen ze echt nog even een liets onvangje met Drachten. En dan ligt het erop dat ze de wedstrijd al verlitten moeten voordat die Goedenwal begonnen is. Maar gelukkig voor de Bolzerters kunnen ze daarna toch weer terugzielen. Even de koppen binnen, maar jongens, zit alles er nog op en aan? Kennen we verder? Ja, we kennen verder. En hoe? Want helemaal vanuit allerlaatste positie zal deze Pieter Meter enorme sprongen naar voren maken. Maar voorin is het wat zijn wat het heel best doet. Ze binnen ik weer sta om een goede prestatie. Want de prestaties van Vlienen hier weer teleurstellend. En de eerste wedstrijd die echt al net al te best. Maar het schip rent. Ze gaan natuurlijk vrij varen. En zij kunnen heel tijd als eerste om die bovenste tonnen. Daarachter een gezellige, spannende strijd. Het scootje van de Jouwer leidt hier binnenst. Kan nog correct door tussen blijven. En dan moet de hele mannen echt hut draaien, want daar komt oer Sturbert het volgende scootje alweer aan. En die had vanzelf de romte nedig. Het is het scootje van Ljouwert, wat heel naar voren zield is. Die starten op een 10e plak en lezen nou dus al 4e. Burk op het voordek, met de fakkeloerte in de vak van wat zijn. En jongens, wat een meters voorsprong had die opbouwen. Op het tweede plak nog altijd de Jouwer en dan de hele mannen. En daarna vinden we Ljouwert en Jennewoord. En Ljouwert, ja, die zielt eigenlijk echt heel fortuinlijk. Kiezen de goede slagjes en ze zitten er gewoon prima bij. Zij gaan op jacht naar het 4e plakje. En daar
zoeken we Pieter Brouwer van het Jereveen. Die is begonnen vanaf het trekje in de plak. En die leidt intussen al op het 5e plak. En wat had deze Gerben van Manen een gong. Het snijdt als een hietmes door de boeter. Dat scootje van Jereveen. De Zuidwesthoeken verneemt dat er beste poesters in de wind zitten. En die beginnen ze nou dan haast op in hier. Maar ook de Groot kan het spul houden en dus terugzielen. Dan een hele hachelijke situatie van Ljouwert. Hij kan net meer achter de hele Mannendel. En hij ramt hem achterop. Verkeerd in schot. Hij hier hopen dat er een voorblijven koer. De hele mannen protesteert uiteraard. En Ljouwert zal mij skeer de wedstrijd verletten matten. En nog een situatie in de allerlaatste kruisrak met Wout-Zijn en Jereveen. Het is Wout-Zijn die te 4 terugmat oers Turbert. En het Veen leidt op bakboord. Hij dus voorrang gaan matten. Maar het wordt onderling kreeg oplost. Jereveen mij voorgaan bij Wout-Zijn. En dat betekent dat Jereveen zijn eerste dijtitel pakt. En stevig omkopsteert in het klassement. De uitslag bij de Veenhoop. Als eerste dus het Jereveen, dan Wout-Zijn en tredde Bolzut met Pieter Meter. Dan Jennewoord, Snits, Grauw, Drachten, Langwaar, De Jouwer, De Lemmer, Drachten, Starum, je even vlucht doorheen, Huzum en als laatste net finished Ljouwert. Gaan we naar het klassement met 2 wedstrijden. Als eerste met 3,9 punten het Jereveen, dan Snits, Bolzut, Jennewoord, De Jouwer, Grauw en pik je eigen favoriet eruit. Met je plak nummer 12, Ljouwert met 24 punten en ja, dealt op het laatste plakje is maar Huzum en Starum beide 26 punten.